Hoe kijk je terug op onze heftige ruzie op Curaçao? Ja, hoe ik erop terugkijk, ja, ik denk een stuk luchtiger dan jij. Ik was gewoon aan feesten. Ik was gewoon gezellig met aan feesten met vrouwen. Ja, en toen kwam ze me daar opzoeken en toen zag ze me met een vrouw. Maar ik was niks aan het doen, maar ze zag me gewoon met een vrouw. En ja, toen werd ze helemaal gek. Ja, ik ben gaan beseffen dat alles wat jij deed, is uiteindelijk om liefde voor mij die had, snap je? Dus ik ben het wel anders gaan bekijken. Alleen sinds wanneer? Nou, een tijdje. Oh. Achteraf gezien vind ik het eigenlijk wel iets moois dat ze zo jaloers is. Dan denk ik van, nou, eigenlijk hield je gewoon heel veel van mij. Dat je eigenlijk zo beschermend was van, jij bent van mij en van iemand anders. Dat heeft wel iets. Alleen ja, op het moment dacht ik, ja, wat fuck, laat me nog rust. Ik ben wel blij dat Quinn zei van alles wat jij deed, dat was eigenlijk uit liefde voor mij. Want op een moment zag hij nooit dat het was. Alleen ik vind wel, ik weet niet of dat door mij kwam, maar jij moet wel in de toekomst echt gaan werken aan jouw temperament. Want jij schiet soms echt uit de bocht en dan denk ik van, wow. Het is echt heftig. Jij kan erg heftig zijn. Dat moet je van mij uitkijken. Dat was, denk ik, omdat ik het zo graag wilde, maar elke keer was je weer dan met anderen of zo. Dan was ik zo boos en zo kwaad. Nu zou ik gewoon denken, nou, doei, ik ga. Maar ik denk ook dat jij zo lang vasthouden aan mij door jouw verleden, denk ik. Kan. Iedereen jou heeft verlaten, zeg maar, eventjes snel. Ja. Dacht je van, niet hij. Hij ook niet, denk ik. Daarom vond ik het ook zo erg. Ja. Dat je zeg maar niet gewoon... Ik was gewoon liever uit elkaar gegaan op een leuke, normale manier. Zonder al die bullshit eromheen en al die leugens. Ik heb niet een hele leuke jeugd gehad, zeg maar, met mijn ouders. Maar de relatie met Quinn heeft mij echt het meest pijn gedaan in mijn leven. Ja. Ik ben er echt aan onderdoor gegaan. Kijk, hoe je het ook bent of keert, wat ik ook heb gedaan door de kinderen... Ja, ga ik ook nooit meer weg uit je leven. Ja. Echt verschrikkelijk. Dus je wacht altijd aan me vast. Dankjewel. Wat had ik anders moeten doen? Alles. Nee, dat is niet waar. Ik denk gewoon niet zoveel liegen, maar gewoon... Ik wil zeggen wat ik echt wil. Wat jij echt wil, wat jou echt gelukkig maakt. Want daar kan een ander ook veel meer mee. Cool. En het is ook niet alleen jij natuurlijk. Er zijn ook heel veel dingen die ik anders had moeten doen. Maar ik zou nu wel beter naar iemand anders luisteren. Niet willen veranderen. Ja. Als iemand wat verandert, doet hij dat zelf wel. Ja. Het voelt voor mij wel als een opluchting. Dat ik denk van, nu kan ik het ook een plaats geven, wat ik heb gedaan ook. En ja, wetende er ook dat het niet alleen maar echt van mij kwam. Maar nu dat we zo uit elkaar zijn, dan werkt het prima. Ik vind het beter dan ooit. Ja, ik ook. Ja. Eating with my ex going Dutch.